heer, alsjeblieft. Als je mij aan verbergen komt, hè, dan stel je voor, dat is niks te doen, dat is net best. En ik ben er mee aan het zagen overal. Dan was ik me wel en klaar me wel lekker aan. Dan had ik er mijn hondje en dan ging ik er in buurt. En dan maak ik alles wat moest gaan. En ik ga alles op regel weer spreken. Dan komt er nog een klant of een oorlogsheer. Ik wil daarbij, dan zoek ik naar hier. Ik ben er zo ingesloten door de oorlog. Ik zei dat we ook kabel weer, hè? Ja, dat ben ik erin gesloten. Wie dat jouw droombaan of ging je graag wat oors wilt? Ja, ik zou naar Amersfoort, maar ik hier daar een fit van gekeken is gewoon. Moest een paar klopjes. Ik kon niet, we hadden jongens sluiten. Krijgen ze dat nou weer, want je moet zo meer spertijd. En als er dan weer spreken boeten weer, dan schijnt het dus erop niet. Jazeker. Wat knippen je altijd terug? Ik knip, ja, ik heb het spul in de boze. Mijn onkels hadden eerst maar weer bij de onderdoor gedaan. Ik weet, de overtredje hier. Met mijn onkel, een schepje. En een heel en penis. Dat weer, hij zei weer, maar die zit in de ondergrond. Hè. Ik zei, kijk weg, mag je me scheren. Een prachtige kerel, die zit in de ondergrond. Dat was mijn eerste klant die scheren. Maar die had ze later in de oorlog, had ze me daar scheren, in Termunt. Hoe is dat bij Heid even in de stoel? Ja, dat is natuurlijk wel heel vertrouwd, hè? Ja. Vroeger bij Paken, voordat we weer eens kwallen gingen, waren we wel eens naar binnen roppen. En dan kregen we alle klooien in het hier en dan waren de scheidingen keurig in lijn. En weer een beetje in het hangbord, hè? Ja. Ik ben hier een jongen. Jo, zei ze dat alsof het heel de normaalste zaak van de brood is? Het is gewoon een zaak van de brood. Mijn huid, zeg maar, die wie ik. Zij is zo'n dag keer hier de timmer de bureau, hier die wijnmakerij. Zie je ook een keer met pensioen? Ik ben op een pensioen van, ja. Mijn huid zei ze mij op masterbegrippen. Zei ze, dan had ik nog een jongen, zei ze, die kreeg dan ik AOW. Nou, en mijn dochter had nou weg, zei ze tegen ze, die had nou weg AOW. Dat zei ik hier. Maar je ging gewoon terug? Ik ging terug. Nou ja, altijd kan, dat houdt het op. Ja. Mijn onkel zei, ik heb geleerd, had wie 4 jaar hier. Als je ergens van houdt, van je vak, dan is het ook fijn. Ja. En zolang het zoen is en je nog wijen kan, nou, wat wil je nog meer? Dus er is niet helemaal bij net van de vleesjes keer een model? Nee, nooit een keer, nee. Als iemand gelukkig is, dan mag je dat toch net aannemen? Nee, hè? Het eerste wat ik had verslitten rij. En daarvoor zit ik op een krukje. En daarvoor draai ik de stoel in. Ik kan net meer staan. Want wat hel je krijgt uit, waarom vind je het zo mooi? Oh, dat het vak is. Kijk eens, ja, je meid zich wat. Nou, valt het tap dan net mooi. Ja, nou, netjes toch? Nee. Zo is het.